Week 9. Met Katamaro. Hier. Voor de mensen die dat weten, we zijn niet op de Itzegaanse Pool. Nee, we zijn op de... Asterp. Nee, niet de Asterp. Dames en heren, daar is de Asterp. Dit heet de Palse Pool, volgens mij. Maar ik weet het niet helemaal zeker, dit is lang geleden. Voor de mensen die kijken, als jullie weten hoe dit ook weer heet, schrijf het erbij. We gaan het zeil eisen. Nee, je moet het wel begeleiden. Ondertussen begint het een beetje te regenen, dames en heren, maar dat maakt niet uit. Hoppa! Kijk, die jongens zijn al klaar. Ja joh, het is snel. Ja, zijn jullie al klaar? Ik ben al bijna klaar, we moeten alleen even inrijden en zijn klaar. Kom je even voorbij vlammen dan? Ik kan je losmaken, hier zit een knoop. Ja, maar kijk, doe maar nu niet losmaken, weet je wel. Want deze wat heeft hij verkeerd gedaan. Wat heeft hij verkeerd gedaan dan? Hij heeft neerhouden in de verkeerde gaatje gedaan, om in de andere. Een neerhouwer? Ik wist niet dat ik had maar een neerhouwer had. Wat zeg je? Het is de voorlijkstrekker, toch? Ja. Dat is heel goed, dat klopt ja, het is de voorlijkstrekker. Hij strekt het voorlijk. Oh, dames en heren, dit is wel leuk misschien om uit te leggen. Een zeil heeft drie lijken en dan hebben we het niet over dode mensen. Een onderlijk, dat is dit gedeelte, de onderkant van het zeil. Wat hebben we nog meer? Dat is de kant bij de mast. Dat stukje van het zeil heet de voorlijk. En wat hebben we nog meer? Het achterlijk. En dat is de achterkant van het zeil. Die loopt een beetje krom zo bij een katamaro. Dus hebben we ook weer wat geleerd. Voorlijk, achterlijk en wat zei ik nou? Onderlijk. Kijk, ze zijn nu het voorlijk aan het strekken. Zie je dat? Hoe strak doe je die dan? Heel strak. Wanneer doe je je voorlijk zeker iets losser? Ja, als je ruimere koers gaat varen of als het zacht waait. Oké. Het waait redelijk. Kijk maar naar die laser daar. Het gaat best wel hard. En daarachter ligt zelfs een bootje om. Dat is meestal ook wel een teken dat het hard waait. En ik zie nog iets waarom ik denk dat het hard zou kunnen waaien. Jullie hebben gewoon die trapezebroek aan, hè? Ja, maar dat moeten we wel. Dat is gewoon wat we moeten leren. Hebben jullie het al gedaan? Ja. We hebben wel met z'n tweeën gewoon allebei met kant. Met z'n tweeën, ja. Oh, je gaat hem losgooien? Wat zit daar voor? Oh, deze knop heb ik zelf gemaakt. Maar hij is niet goed. Nee? Hij zit er helemaal niet goed bij. Ja, volgens mij wel. Zit hij goed, jongens? Ja, heel goed. Kan hij nou al los? Ja, we mogen los. Hé, Woedroe. Die gasten willen los, man. Ja, ik weet dat die gasten los zitten, maar we moeten nog even 1 minuutje wachten. Mag het? Oké, ja. Ah, we mogen los. Ja, daar gaan ze. Wel goed. Het is een beetje de jongens tegen de meisjes zo, hè? Wij winnen. We hebben gisteren een wedstrijdje gewonnen bij Konijnen-Eiland. Alle wedstrijden gewonnen. Daar gaan ze jongens, kijk eens even. Hey, ja, pak snel de trapeze. Kijk. Oep. En weer in de chill mode. Het fokje uit. Hatsie. Doei Wouter. Ja! Kut ook! We gaan weer een fokje doen. Hoi Dirk! Ja, kom maar halen dan. Dames en heren, dat is Dirk. Oh, daar komt hij al. Oh. Dirk, kijk een beetje uit. Het gaat wel heel hard zo, hè? Ja. Dames en heren, dit is Daphne. Hoi Daphne. Hi. Hoe gaat het? Ja, het gaat goed. Lekker weer. Ja? Het is wel vet, hè? Hier, kijk op de achtergrond. Hier, daar een katamaan die voorbij spuit. En hier een topaas. Wow. Wat gezellig. Snel, let die boot recht. Heb je nog een tipje voor als je omslaat? Snel. Naar je zwaard toe en niet blijven hangen, want dan krijg je zo'n vieze put. Want het is hier zo ondiep. Ja, maar deze zijn goed, hè? Want zij gingen heel snel alweer bij de boot en de boot weer recht. Altijd ja. Bij je boot blijven. Hier, zwaai even voor de vlog, voor de vlog. Yeah! Daphne, ik moet door, want de katamaran zijn al door de Asterp. Dus, thanks voor de tips. Dok. Wist je dat? Je ook gewoon een theetje kan drinken in een topaas? Tuurlijk! Lekker! Woehoe! En toen zat ik in de Woudsende Rakken en kwam ik de tocht tegen. Er is alleen één ding wat ik niet begrijp, maar dat ga ik zo over vragen, is waarom zij aan het slepen zijn. Kijk eens wie dit zijn, hoi! Waarom zit hij in je sleep eigenlijk? Ja, relax toch? Ja, dat is wel relax. Nog eentje. Ja, en als je in Friesland bent, dan zie je ook wel eens mooie bootjes. En dan heb ik het niet over deze, maar over die. Gevonden, de rest van de tocht. Hey! Moeten deze jongen nog door de supermarkt douane? Moet denk ik nog wel gebeuren, maar ik heb er wel goed vertrouwen dat dat goed is gekomen. Ja. Zit in de vlog! En zo nu naar Nadine. Wat? Naar je zusje.
Zwaaien naar nou, Dien, als je kijkt, is je zus en ik wil een SO naar jou doen. Dag Dien. Balen dat je er zelf niet bij kon zijn. Ik hoop dat het leuk is op school. Kijk, wat is dat dan? Heel lekker. Moet ik dat opeten? Poeder. Moet je open snijden of pippen en dan opeten. Heel lekker. Want, ja, is dat voor ja. mij? Ja. Ja. Oeh, lief. Dankjewel. De valk met de dubbele instructeur. Ja, man. Hoe zit dat? We gingen weg en ik kwam een paar valken bijna tegen een andere boot aan. Dus Iels is afgestapt om daar af te houden. Maar toen dacht ik, ja, ze moet wel mee. Dus heb ik er vanaf die boot weer hier op geholpen. Slim. Is er niet iets anders aan de hand? Nee. Ja, precies. Dat bedoel ik. Ja? Misschien moeten we afstappen even. Ja, moet ik alvast de ringen halen? Ja. Of beginnen we eerst met een diner voor twee met kaarslicht? Oh, wel gezellig. Kan ik wel regelen hoor, bij de beer. Zetten we gewoon een tafeltje in de bar voor twee en een kaarsje. Nou, doe maar, vind ik helemaal leuk. Oké, nou doei! Dacht je te slapen? Ja. Wat is dat? Ben je een beetje moe? Ja. Ja, wat zo'n week met je doet, hè? Voor mij loop je gewoon zwaar te keten s'nachts. Of wat ook kan, dames en heren, is dat je nu s'nachts even naar een ander kamertje sneakt. Nee, we zijn heel braaf. Nou. Gewoon even loesoe uit je bed, hè? Ja, even loesoe. Zij moeten even de mast naar beneden doen. Want anders komen jullie niet onder de dubbrug door. Ja, anders kunnen we echt niet onder de dubbrug. Ja. De pelikaan is los. Kom maar neer. Die knieën. Die boom zit nog eraan. Ja, dan moet ik die boom even blijven halen. Oh, ja. Ja, want bij een mast strijken is wel handig als je die boom er even uit haalt. Hé hey Willem, ja. Dat zag er goed uit. Dat hebben jullie vaker gedaan, of niet? Helaas wel. Hé, vraagje. Stel nou dat je het nog een keer wil weten hoe dat moet, dan moet je even daar klikken. Oh, een filmpje over hoe je een mast rijdt. Ja. Gaat helemaal goed komen. Tik hem aan houden. En nou Loesu, let's go. Just, maar... Yes. Dit is ook wel lekker, dames en heren. We lopen even naar de vlaggenmast. Daar staat Nadine met een stok. En wat zijn wij nou aan het doen, Naad? Wat is dit? Nou, ik wil dit in dat gaatje. Je wil die stok in dat gaatje? Ja. Dat had je gekje dat, hè? Zoals ze bij VisTV zeggen, mooie aanbeet. Jeroen, wat zou jij doen als je dit daar tegen zou komen? Ik wacht gewoon tot de wind uit is en dan komt hij vanzelf naar beneden. Ja. Er is een man die had pijn in zijn mond en die belt de tandarts op. Meneer de tandarts, ik heb vreselijk veel pijn in mijn mond. Kunt u dadelijk wat doen vandaag? Ja hoor, een gaatje en bel ik wel even. Man, en toen waren we opeens in de bar. En in de bar kwam ik Nadine tegen. En Pien, die kennen jullie misschien wel van de beard. Maar je hebt iets meegenomen en dat heb ik nog nooit gezien hier. Tenminste, ja, deze wel. Dit zijn foto's die je bij de beard kan krijgen. Kopen, ja. Kopen. En ja, ik vraag altijd wel eens aan mensen die zo'n foto kopen van wat doe je er nou precies mee? En sommigen zeggen die hang ik boven mijn bed of die plak ik op de koelkast of gooi je ze in de gram. Maar je kan natuurlijk ook... Een fotoboek regelen. En wat ik eigenlijk heb gedaan sinds dat ik cursist ben geweest, voor de eerste keer, dat is in 2010 geweest, heb ik mijn eerste foto erin geplakt. Hier sta ik zelfs met Nadine op de foto, samen in de boot. 2011 was dat. En wat ik eigenlijk ieder jaar doe, is dan kom ik thuis en dan heb ik al die foto's. En het zijn er best wel veel, want nou, ik ben hier nog wel wat weken. Daar gaat het toeten. Dan moet ik maar nog even mijn verhaal af, want dat is super leuk. Ik denk dat het ook leuk is voor jullie om te doen. Is je foto's dan na zo'n week allemaal in je boek plakken. En dan heb je, na zoveel jaar, heb je een heel dik boek met allemaal leuke foto's van al je herinneringen van de beard. Dus misschien leuk voor jullie om dat ook te doen, toch? Ik heb ook nog iets. Als klapper op de vuurpijl. Ik heb ook een fotoboek, maar ik heb ook nog iets anders. Ga je doen? Ja, ik ga het mijn jas uit doen. Kijk! Hey! Hey! Uit welk jaar stamt dit, Joost? 2005, jongens. Week 7, 2005. Kijk. Voor de mensen die er waren. En er was iemand op het water vandaag die weet wanneer dit was. Want ik kwam een auto in steur tegen. Louise, weet je, 2005, week 7, toen was je er ook volgens mij. Vet leuk. Maar goed, dat was de vlog. Bedankt voor het kijken. Er waren net een paar instructeurs hier. Oh, wij gaan weg. Dames en heren, wij gaan weg. We gaan eten. Nee. Maar deze jongens gaan de vlog afsluiten. Ja. Gaan we zitten, alsjeblieft. Dames en heren.
bedankt voor het kijken, liken en later!